Dit parkje in Dokkum kleurt het alle kleuren van de Rijnbogen. De band van Squalle, de Regenboog, rennen de waasje een sponsorloop. Het gaat helemaal niet om het winnen. Absoluut niet. Want jullie lopen hier voor kinderen die best een beetje ziek zijn en die niet kunnen lopen op dit moment. Wat er haast gebeurt is dat de band van start beginnen. Dat willen ze onderspoken, maar regenboogpunt. Ga ik ooit een t-shirt krijgen, dus die wordt daar zo prachtig mooi kleed hoop ik. Maar ik ga nog geen beetje zo'n zenuwachtig binnen. Het is vooral enthousiasme en me bezig. Hoeveel roetjes gaan wij dit straks? Nou, ik hoop 5 of 6. Ik ben begonnen gewoon met een sprint en ja, dan kom je wel voorop en af en toe gewoon even een beetje, ja, vogeltjes kijktempo, hoe je het altijd zegt. Ik denk dat ik iets te snel ben begonnen, dus toen kreeg ik een steek. Maar daarna was het wel gewoon weer van, nou ja, en dan ging het ook wel weer voorbij. En mijn vader die stond daar en die haalde de dop eraf en die schoot me helemaal onder de poeder. Tussendoor ben ik wel echt even gaan stoppen om wat te kleuren, maar het gaat er best wel snel weer af. Hoewel het bij de band vooral om de kleuren gaat, wie het uiteindelijke doel zo volle mogelijk rondjes hut rennen. Ik kan 6 rondjes rond. Ik vond het heel makkelijk eigenlijk, want ik hutrennen wel eigenlijk elke dag wel wat, dus ik ben er wel gewend. Het is kie aan het slaggen. Maar had Fayen het ook hellen? Ja, ze allemaal 6. Al dat draven is net voor neert. De band hel je hield op voor 2 goede doelen. De voedselbank en Kika. Sommige banden die kunnen net iets rennen en dan zus me en dan kan ik wel rennen. En dat wil ik wel graag voor hun wan.